Iedereen van harte welkom. Ik ken het Fries van. Hier is Dogert van in Dwarp, uit Droegeham. We show hier een, Ik wil de meesten zowel thuis als hier om ons heen van harte welkom heten. Het is Droegeham, het is weer druk bezet, dus het is hartstikke mooi. Je hebt zo hier achter ons Haarsma staten. Dat is een oud gebouw. Via erop in de uitzending kreeg ik precies te jaren wat het inhoudt en waarom het gesteerd. Het belooft echt een fantastisch weekend te worden. We hadden in totaal 4 optredens eigenlijk per dag. En we beginnen dit optreden, op deze dag eigenlijk, mijn fantastische optreden. Vind ik persoonlijk. Dat is onze goochelaar, Henk Prins. Henk is 1 keer Vlaams kampioen geworden. En wat nog knapper is, 2 keer Nederlands kampioen. En we zijn natuurlijk hartstikke trots dat we samen hier in de Dwarp hebben. En hier zal ik eens even wat keuzes vertonen. Henk, wat mij altijd beneden, du bent goochelaar, bent je goed erin. Hoe bent je precies begonnen met goochelen? Ja, ik ben eigenlijk gewoon begonnen met een goocheldozen. Het is een hobby, of meer een afwijking bijna, die ik al van mijn jeugd had sinds ik 8 ben. En ik ben er eigenlijk nooit mee opgehouden, het is nog steeds een hobby. Okay. Want hoeveel uren in de week ben je ongeveer bezig met goochelen? Qua oefening bedoel je? Ja, dat valt enorm mee, want ik oefen niet het meeste als ik aan het werk ben. Ik oefen niet van proden, maar dat gaat net een heel proden uur niet zitten of zo. Dat had ik vroeger al gedaan. Nee, ik kon er gekregen gewoon, Henk is 1 keer Vlaams kampioen, 2 keer Nederlands kampioen, man. Hoe wordt ze iets beoordeeld? Zit er dan echt een jury te zien naar die trucken en die zei dit is goed of minder? Ja, we hebben in Nederland de Nederlandse Magische Unie. En dat is een overkoepelend orgaan. Waar alle goochelverenigingen en clubs in Nederland bij ons sluiten binnen. En iedereen die organiseert een gigantisch evenement, 3 dagen lang. En dan kerst de Nederlands kampioen worden. Kerst de kampioen worden in binnengoochelen, illusies, hetgene wat Hans Klok doet. Of close-up, wat ik doe. Okay. En ja, 2 keer Nederlands kampioen. Hoeveel meesten ongeveer mij ons dan toernooi wil ik bijna zeggen? Ja, daar komen honderden op al, maar ik denk dat in de wedstrijden zitten meestal zo'n 40 mensen. Verdeeld door de verschillende categorieën en daar wordt dan een winnaar uithalen. Okay. 2 keer Nederlands kampioen, ik vind het knap. Daarnaast, toen ben ik nou echt actief bezig met het goochelen. Dus toen had ik optredens in de week of... Inderdaad, ik probeer zoveel mogelijk op te trainen, maar het is wel wat rustig sinds met de crisis, dus mensen mij bellen. Maar dat is mijn werk, hoe doe ik mee? Oké. Nou, dat lijkt me hartstikke mooi, van die hobby en die werk, meidje. We gaan lang en nog praten, denk ik. We gaan over naar de goocheltruc zelf. Ik zou zeggen, succes en laat me maar wat zien. Laat het publiek verbazen, laat me verbazen. Succes! Oké. Nou, ik doe vooral liedse trucjes, dus het close-up magic game is dat, met muntjes bijvoorbeeld. Ja. Ik kan hem wat groter meisje. Misschien wat duidelijker. Ik kan hem verdwijnen laten, bij de vast niet komen, terug de hoorn, voort en terug. Dat soort... Dit is handig, wie betaal je niet in de winkel? Kassen, je vrouw wordt er gek van. Maar... Ja, mijn vrouw, dit is vingervlugheid en mijn vrouw is er heel blij mee. Kijk me vaststellen. Ik heb nog een kaarttrucje mee dan. Wist je wat voor kaarten dat dit binnen? Ja, dit ben gewoon kaarten. Je bent mij aan het pesten en dan klaar voor de jassen. Dit binnen speelkaarten. Speelkaarten. En ze zijn al hier verschillend. Ja, net aan deze kant, maar aan deze kant. Ja. Zal ik even snel letten. Ik zit er een beetje mengen. Oh, het is live. Dit is wel heel tegen binnen. Zoals toen ergens stop ze willen? Stop. Oké, dan krijg je die kaart. Ja. Ik had hem onthouden in de camera, denk ik. Oké, want dat horen is heel belangrijk voor het einde van de truc. Daar hebben we de truc wel leuker van. Dan ga ik hier een kerntje hingen. Ik ben dus Schenkest. Ja, ik heb het zien. Oh. Dit is net een filmpje. Ik zit er maar nooit bovenop, letterlijk. Maar de camera. Ja, net een filmpje. Het is een filmpje. Zo, hè? Deze meisje had, dat is een souvenir. Alsjeblieft. Nou, hartstikke mooi. En liet ze ondenken aan deze medie met de goochelaar. Ik zou zeggen, ik doe hem gelijk om. Hartstikke bedankt. Ken Henk verder nog meer trucjes? We hadden het eurotekens, jongen. Kaarttrucken, ben er nog meer trucjes? Ja, zeker. Ik ben heel prut trucs. Hoeveel tijd hebben we nog? Nou, we hadden wel even, we hadden ongeveer een minuutje. Een minuutje? Ja. Poeh, dat is wel heel kwaad. Dat is wel heel kwaad. Oké, nou, ja, we hebben echt geen andere trucs meer. Ja, maar net Want, geen minuut worden. ja.
Want ik zou zeggen, Henk had ik een eigen website en we hier krijgen door die boekingen. Het rent op dit moment net heel warm. Hoe is het nou mogelijk? Hoe kunnen ze Henk nou boeken? Kunnen ze dan gewoon bellen of kunnen ze dat via de website doen? Of hoe komen ze bij Henk? Nou, ik sta ingeschreven bij artiestenbureaus. Daar ben ik te boeken. En via de website, de Gouden Gids. En meestal mij natuurlijk naar Droegeham komen. Okay. Want ook best te bewonderen hier in Droegeham, gewoon thuis of? Ik ben meestal wel een dag op een gondelvaart. En ik ga wel naar de tuning day. En het paardengebeuren. Dus ik zou zeggen, ik kom al in naar Droegeham. Okay. Nou, dat is in ieder geval hartstikke mooie reclame, denk ik, van Droegeham. Wie, in ieder geval Henk, bedankt. Van het publiek een groot applaus. Het dagverblijf Daaldersplak had een touwloopwedstrijd georganiseerd. Daaldersplak, tjen gerenommeerde en sterke man uit Droegeham. Daaldersplak, succes! Dan hebben we nou de touwloopwedstrijd tussen Daaldersplak. En het beste wat hem vierdes te bieden heeft, dit ben de stoere man, Cor, zonder zijn scooters vanzelfs. En Geert, Kees, Johannes en Ilke, de bekende triatleet. Dan Daaldersplak natuurlijk. Menno en Heinz Joet, beide in een vrije rol. En Alex altijd goed van de sfeer. En Hanny onvister van het sterrenteam. Henke conditioneel tegen sterk, super. En Jannie, ondanks alle operaties, toch weer van de partij. Een echte kanjer. En daar gaat het al on. Team De Ham gaat op wij naar de Christjochter. Poeh, mensen. Waar hebben we daar? Dat is Johan de jongensvee. Even harkje wat hij te zissen heeft, ja? Hypnose van vriendschap. Hypnose van vriendschap. Ja, dat is de hypnose van vriendschap. Nou, dat mis in uitwerking tenminste net. Team De Ham liep het alweer aardig op het skik. Ja, sportief, ja? Want ze feliciteren het team van Daaldersplak. En zij het de dek vanzelfs, ja? Maar ja, jouw sjugge ek wel eens oors. Maar dank aan Johan de jongensvee is de wedstrijd toch nog goed eindigen. Ja, meestal in Droegeham, wie ben er wij? Alweer de vierde dag van Dogger van in de Warp in Droegeham. Ja, het gaat even raar, maar ik had een ervaren man naast me, Albert Minkema. En die redt een poolbaasje ook wel. Ja, dat ga je met beesten, je had ze net in de hand. Kan gebeuren. Ik zei al, we hadden in Droegeham hebben de gondelkoorts. Maar we hadden het concoursie piekkoorts. En onder de meeste te zien hadden de meesten er ik zin in. Albert Minkema, die zet hem nog even te plak. En op zich is dat ik wel eens mooi om te zien hoe zo'n man achter in de ween mee omgaat. Ze zijn hartstikke wel onder controle. Bloed al heel lekker rustig. Albert, doe best al diverse keren in Ham West. Ook het Concoursie Piek. Wat maakt de Concoursie Piek in Droegeham nou zo leuk? Nou, het eerste is, het is een sterrenconcours en het is een geweldige ambitie. En het is gewoon, ja, het had wat apart. Het is het enige sterrenconcours van Nederland. Ja. En daardoor krijg je gewoon dat het prijsgeld is iets hoger. Maar het komt ook, de beste hinders van heel Nederland komen naar Droegeham toe. En Droegeham had altijd ja, een heel mooi, een proto-kampioenschap. En ja, dat is voor het publiek natuurlijk geweldig. Inderdaad. Je had er ook, Droegeham is een sterrenconcours, daar zijn prijzen te winnen. Wat voor prijzen heb je in je carrière won? Nou, ik ben reservekampioen geweest, klaar met die 3 vleen hier in Dokkum. Ik heb de finale van de competitie, dat gaat door het hele seizoen. En daar is de finale is altijd in Droegeham. Ja. Die heb ik al een paar gewonnen. Nou ja, zo heb ik al verschillende prijzen bij elkaar. Skarla. Ik had al in de gaten. Het is een eer om naast jou te zitten in deze sjees, want zo nemen ze dat. Tot slot de belangrijkste vraag. Kom je dit hier op Concoursie Piek in Droegeham? Ja, ik kom dit hier, ik werd in Droegeham. Mij dit hinder, die start ik dit hier in de beginnelingsklasse. En de finale is dus weer in Droegeham.
Dus daar kom ik. En het kampioenschap dekhiesten is ik in Droegeham. Nou, wij hebben dit jaar een goedkeurige hiest, Wiemer. En die zal ik dit jaar rijden in Droegeham. Ik wens je in ieder geval een protte succes. Ik zal straks proberen om van deze kar af te komen, want dat valt ik net mee. Ik zal eraan komen. Ik zal klauteren. Vroeger in BM-hutten dienen we dat ik altijd. En naast me had ik hier de vastzitter van Concoursie Piek Droegeham, Frank Roest. Frank, zo Frank in kwart uitlezen kennen, wat houdt Concoursie Piek Droegeham in? Nou, het Concoursie Piek Droegeham is net wat Albert Minkema zei van het een sterrenconcours. Dus men moet zich kwalificeren om in Droegeham te rijden te maaien. En dat maakt het Droegeham heel speciaal. Oké. Want wie ben het enige concours in de omgeving die dat had? Of in Nederland? Hoe zit het precies in elkaar? Ja, in Nederland is het de enige concours wat een sterrenconcours is. Oké. En daardoor hebben we een protte uitstraling. En daardoor hebben we ook 3 Nederlandse kampioenschappen dit jaar. Precies. En dat maakt het heel speciaal. En ik kijk wel, daar komt een hele grote publiek op aan. Zo Frank ongeveer een schatting Jan kennen van hoeveel publiek er jaarlijks komt? Ja, het is ongeveer een 600.000 mensen wat op zo'n dag bij ons komt. 600.000 mensen, dat vergt natuurlijk wel een hele grote voorbereiding. Doe je hem dat alleen nog met betaalde krachten of bent vrijwilligers die het opbouwen? Hoe we dat in elkaar zetten? We zijn in Droegeham een vrij uniek dorp wat dat betreft. En we hebben protte vrijwilligers en daar hoeven we geen moeite voor te doen. Ze zijn er. We gaan over naar een andere vereniging, de biljartvereniging. De biljartvereniging bestaat eigenlijk uit 2 aparte verenigingen. Er is een vereniging op Menjejanne, en dat is vooral voor de jeugd. En er is een vereniging op Toonsjanne. Nou, je hebt zo'n nice me al een biljartdemonstratie. Het is natuurlijk net normaal biljart. Ze lezen erbij op de buik en ze proberen je terug te tijgeren en te rollen bij het afstootpunt te komen. En ze natuurlijk punten te scoren. Nou, degene die het alles weet hoe biljart, dat is de man nice me. Geert van der Velde, tevens vastzitter van de biljartvereniging. Geert, wie show je nice dus al een demonstratie? Zo Geert, uitlezen kennen wat de spelregels zijn. Nou, dat zijn net zo volle regels, want dat is een beetje apart biljart natuurlijk. Maar we hebben een paar regels en dat is binnen 15 seconden moet ze bij het afstandpunt werden. Ze mij nu net hinderen natuurlijk, want ja, die ene moet net zijn afstandpunt en dan moet ze nu net in het paard zitten. En dan kun je maar de grond eigenlijk net rijden, dus daar moet ze even om denken. Nou, Geert houdt de puntentelling een beetje in de gaten. Ik houd een beetje in de gaten, Jouke. Ja. Nou, we show ik al Cor van een Fakkel, show we hier voorbij komen. Cor is echt wereldberoemd in Droegeham. Want het is de beheerder van ons dorpsgebouw. En er is één ding wat een beheerder in het dorpsgebouw goed doen kan. En dat is? Verzwargen voor de mensen. Nee, Cor, dat is drankschenken. Ja, daarom verzwargen. Ik haal je het op. Het staat klaar, dus ik haal je het op. Ik ga de correcte bestelling opnemen. Ik zet even voor je. Hartstikke mooi. Dan worden die meesten net toostig. Want Trines had het zwedel op een holletje ook. De bek is hem als leerd had er doen. Ik weet niet of we dat op televisie rijden kennen. Ik zal het even zien, want Trines is inmiddels aan het afstoten. Ik zal even naar Jetseta. Een Cor Hamster, of Cor van der Fakkel. Ik zet al een flesje bier klaar. Jetse, hoe gaat het? Goed, jongen. Steert het vaar of hoe steert het? Ik loop er al ook vast in, ja. Hoe steert het vaar? Ja. En ik ga je doe best een hele goede biljarter, want toen had een prijs gewonnen aan hier. Ja, jongen, een protocol, hè? Mijn protocol ook nooit zeggen, hè, dat wist. Nou, we zullen even nu naar Trines de Boer. Die is meer met bier drinken bezig als met biljarten. Trines, wat is belangrijker bij hem op de biljartvereniging? Is dat bier of de sport zelf? Ik ga liever beter bouwen dan deze, als ik eerlijk ben. Dat is begrijpelijk. Ik bedoel, je bent prot en qua op stap. Had Trines ik nog een paar leuke anekdotes over het biljarten? Nou, we hadden er 2 man bij, die kan behoorlijk het stompen. We hadden jongens ook wel eens kaarten op staan, maar dan leidt alles in de zaal. Hey, duidelijk, het is al een gevaarlijke sport dus. Het is heel gevaarlijk, hè? Als je bij het biljarten was, moest je eerst door de commissie heen. En dan moest de verzekering afsluiten, maar dan komt er net eens bij. Ja, duidelijk, meisje. Ik was kou hier mal, hè. Wie zo even hoe ze doorgaan, die tijger hier aan het leven. Deze man kreeg normaal gesproken net zoveel lichaamsbeweging. Dat... Ik weet niet hoe dat nou gaat. Hoeveel is de stand op dit moment, Jetse? 12-0 voor me. 2-0 voor die. Voor me. En wat doet Trines? Het is de bedoeling dat ze met 1 bal bij de orenbal rijden en dan is een punt. Trines scoort op... Nee, Wennet. Dus dan is Jets aan de beurt. En die tijger er al heen, hè? Even zeggen wat hier doet met de afstoten. Trines leidt op de loer.
Opperste concentratie bij Jets, hè? Ja. Applaus, mensen. Dat is 2-0. We gaan nog verder naar het kratstapeling van de jeugd van Droegeham. We gaan een famke op het krat zetten. Ik zal haar eerst even vragen dat ze haar even voorstellen wil. Wieke Kootstra. Wieke Kootstra komt van de Lidse Wei. En ze zit op de kratten. En het is de bedoeling dat we langzamer gaan om heug gaan met de kratten. Hoe heug op we beginnen, dat maar we afwachten. Ik ben niet een keer lieke heug kom als bij de regenboog begint. Dus dat weer op de grond en ik voel ik voort. Ik weig je met een even maar doe best ik wat lichter is mee. Doe steeds vast, heuger komen. Ik zou zeggen, tegen succes. Onder het stapelen ging ik voor even Tron en Ronnes, want die zit in het jeugdwerk. En dan zeg ik hem even vragen hoe dat je verder rijlt en zeilt in Droegeham met de jeugd. Ronnes, ik ken die, dat hoeft je net voor te stellen. Dat scheelt bij. Wat doe je voor het jeugdwerk? Ik zit in de activiteitencommissie van het jeugdwerk Droegeham. We organiseren regelmatig activiteiten zoals Koninginnedag, het kerst, schalenbal, kinderdisco's. Ja, neem maar op, van alles voor de jeugd. Hoe vaak ben je in de week in Iepen? 1 keer in de week op vrijdag, jongens, voor de band van senior 14. En 1 keer in de maand op zaterdag, jongens, voor de band 14 plus. Oké. Ik zie je het decor verder om je heen. Broek je hem ik drank in het jeugdhonk? Nee, de jeugdhonk is absoluut alcoholvrij. En dat wie mij aan schenken, we hadden geen vergunning voor, dus dat bloed ik zo. Nou, ik zit hier om je heen, dus je ook die kerren van je staan. Vroeger ging het altijd soepketen. Maar had ik dit hier, zoals joh, dit ligt gewoon fredketen. Goed, dat ding je komt, weet ik net, maar dat zijn we straks al wachten. Ondertussen zijn we zien hoe 4 had ze binnen. Ze zijn bij kratje 4 begonnen. Mensen, je mij gaan aanmoedigen, hè? En tellen. Hoe heug ben we? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En ze is met het 10 nog aan de gang. Ik hier de Xienkentje ook, maar dan staat er nog met 10 op. Wat om te tellen, maar ja, dat weten die andere mensen ik net, hè? De alve ontbreekt, dus ik wie wel goed. Moedig hier, hè? Ik ga gerucht hier dat ze een keer om 25 takken weer. En toen iedere dag op een holle, zo heus zitten. Nou ja, wat wil je dan? Eerder ik nog meer te vertellen, hoor, dus over zo tussen even over de jeugd. Ja, genau. We hadden vorige week hadden we Koninginnedag gewonnen, wat uiteraard een groot succes weer. We hadden zo'n 150 bij mij die in onze speeltjes. En na jaren hingen we met de oudere jeugd hingen we nog zeevoetbal. Er werd 14 teams om mij die in had en dat wie ik zeer geslaagd. Mooi, dus je bent ook een proto van het dorp. Ja, absoluut. Heb ik mensen nodig als zij van of ben die altijd wel beschikbaar? Ah, er zijn altijd mensen welkom. In de activiteitencommissie kunnen we altijd wel mensen beroeken. Vrijwilligers zijn altijd welkom. Ouders van de Lidse band altijd welkom. We kunnen alle hulp beroeken. Mooi, dus mensen, om te denken wie had die doen. Geen uit jeugdhonk, daar is altijd wel wat te doen. Ondertussen begint het hier aardig te schommelen. Ik wil al een beetje in de richting, want straks leden we onder die gele rakkers. Nog ben ik gelukkig leeg. Maar het werd al spannend. Zo, het eerste knopje dat werd loslaten. Nog even naar categorie 2. Het lijkt al in een heel goed te gaan. Op hoeveel zitten we nu? Op 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zij besteedt
komt er. Wat is er nou toch mooi? Ja, zet hem nog maar hoor, jongen. Wilgersbaan. En hij de die drinkt als vetter uit de kraan. Ja, al je reek. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Sterke Ja, ik ben er onderin, ja. ze kennen er wel wat van. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Zij besteden fiebes van de hier in de Het begint er nog gewoon, Oliver. Ik moet bellen. Ik zal gauw even de telefoon krijgen. Want dit moet al even bellen worden. De lookers en brieken. Nou, daar is weer. Heel in de bed squad. Daar gaat hij. 1, 2, ja! Ja, in het mij de meldkamer. Ik moet me graag even wat brandweerbeest hier hebben. De caravan zit in de hand en ik moet me graag blust hebben. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in die stuk, ze kennen er wel wat van. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Zij besteden het lieve van de gier en hebben nog steeds het rand. Mijn jurken rijden in een brand, een auto ongeluk. De brandweermannen in paraat, rekken je daar maar op. Felblauwe zwaailampen in de nacht, de sirene zal. Ja! Op de brandweer arriveert, treedt de burger weer wat moed. Ja, dicht die door. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in die stuk, ze kennen er wel wat van. Ja, Brandweer, brand, brandweer, hier voorop. En die hoor. Ja, ja, draai. Hartstikke mooi. Jo, die worden bedankt. Hey. Ja. Heb je een beetje bies? Ja. Prachtig mooi. Ja, dit kind, dit had echt, dit is een droom van mij. Dit had er ook niet als een mooi weg. Fjouwer vooral, je meer kijk ik dit had. Brand. Ho. De brandweerman jongt net zo bot meer. Ja, daar komt er aan. Ja. Meestal had zo'n, het is een belang dat de brandmelder beroept wordt. Want in een caravan en op het huis of in het huis beroep deze dingen. Want je bent van levensbelang. Je had het hier wel zo'n, ik ben red of jou vooral, maar ik zou net liever dat het meer weer komt. Dank u wel.